we hebben al beleefd dat we nog een dochter missen. Maar we moeten nog haast nog een keer beleven. En ja, dat gooi je net in. Gerben en Rihanna Acronius verleren haar middelste dochter Vardau op 2-jarige leeftijd aan een slimme energiestofwisselingsziekte. Krijgt nadat ze voor de derde keer uit de mem worden winnen van haar jongste dochter Ilse. Verleden jaar kreeg ik voor de bouwvak ben mijn dochter naar het ziekenhuis raken. Wist eigenlijk net wat er nog aan wie. En toen kwamen we in het ziekenhuis en toen kregen we de jaren dat dus dochter hier een ernstige stofwisselingsziekte, het syndroom van Alpers. En we wisten daar eigenlijk helemaal net, we wisten eigenlijk net wat er nog aan wie. En toen kregen we die jaren dat het een paar maanden tot een jaar, dat zo lang kreeg nog. Maar binnen 4 weken toen wist het er net meer. Dus als je zo heel hard ging en kreeg hij het man worden van uw Ilse. En ja, gewoon, ja, als je zo hard ging, dat is net voor de stijl. Je bent machteloos. Je krijgt die jaren dat je dochter een stofwisselingsziekte had. En wat niet onder de douane is. En uiteindelijk, het is een hele product te doen. Alleen ja, voor dit ziektebeeld is er niks. En toen hebben wij ook zijn van, ja, we willen graag wat doen. En nou ja, klaar, begin januari kreeg ik de jaren dat dus jongste dochter hetzelfde ziekte had. Ja, dat had je, nou ja, ontdekt zetten van ja, wat kunnen we doen? En toen ben we benaderd worden door de stichting Energie Vooral om mij te doen aan een mytho-estafette. Aan deze mytho-estafette de benam gezin mij die te krijgen hebben met een energiestofwisselingsziekte. Er binnen 4 routes uit het hele land wij die het alle jaar bijna komen in Nijmegen, dat het onderzoekscentrum is voor deze ziekten. Onkomende sneeuwen, 9 uur bij uw studie wij gaan we met gezin gaan we op fiets naar Ljouwer, naar een volgend lot genomen en daarbij jouw dit had jouw trouw. We zouden eerst rennen, maar dat blijkt nog wel een heel eind te worden voor de ongetrainde mensen. We gaan met de bakfiets, we zijn erbij met mij. Om het samen naar handen te doen en die gaan een keer voor inzetten. En mochten we al een bui hebben, en daar zit een kap op. En ja, we proberen samen met het gezin naar de auto te gaan. De familie Acronius nemen het eerste part van de oranje route voor haar rekken. En hoop je met deze actie zo vol mogelijk geld op te halen voor onderzoek naar je medicijn. Zodat in de toekomst andere families net hetzelfde mijmaatje maken als wat Sino mijmaatje maken. We gaan nu 21.000 euro ophalen. Het is gewoon geweldig. En van mensen die 4 euro tot 500 euro. Het is gewoon geweldig. En het ben, ja, al die mensen uit de buurt, maar ook mensen omverens, mensen die het dus net kennen. Het is gewoon geweldig. En ja, we willen eigenlijk zo waren dat we nog wat meer geld ophalen. En dat we, nou ja, na een week snijden dat er een monsterbedrag leidt wat ze moeten voorten kennen. Om ja, dat er echt zo gauw mogelijk medicijn komt.